Mede door de ontwikkeling van het coronavaccin is Pfizer het meest winstgevende bedrijf van Nederland geworden. Maar door belastingontwijking betalen ze nauwelijks belasting. Medisch ethicus Dr. Wendy Mittermeijer laat haar licht schijnen op de ethische kant van deze miljardendeal, waarbij de focus op gezondheid volledig uit het oog is verloren. Jij bent medisch ethicus, jij adviseert in de medische wereld. Maar kun je toch even uitleggen wat een ethicus precies doet? Ja, ik noem mijzelf in de farmaceutische zorg meestal medisch en ethisch adviseur, omdat ik advies geef. Dus ik adviseer in het dagelijks leven vooral aan farmabedrijven in het bijzonder. En wat ik daar doe, is eigenlijk advies geven over bijvoorbeeld hun marketingcampagnes. Voldoet de marketingcampagne wel aan de ethische regels die zijn opgesteld? De patiëntengroep waar de campagne zich op richt, is dat wel de juiste doelgroep? Worden daar geen grenzen overtreden? Dus je zou hem een beetje kunnen zien als de inspectie binnen de bedrijven. En dan zit je eigenlijk op het grensvlak tussen aan de ene kant het commerciële belang en het patiëntenbelang. Dus ben eigenlijk de stem van de patiënt binnen het bedrijf. En dat schuurt wel eens, maar als het goed is, in een gezonde situatie, gaat dat natuurlijk hand in hand. Ja. En dan even toch nog begrip ethiek. Ethiek. Ja, voor de kijkers die het niet weten. Want we gaan ethiek altijd maar vanuit het vakgebied waarbij je je afvraagt van wat is het goede om te doen. Waarbij je ook probeert als ethicus om de zaak van verschillende kanten te belichten. Dus je probeert de verschillende perspectieven uit te diepen en te bevragen. Lijkt een beetje op goede journalistiek eigenlijk. Het zijn gewoon morele vraagstukken. Ja, morele vraagstukken. Beantwoorden, over goed en fout. Ja. Ja. En dat is meestal niet zo zwart-wit natuurlijk. Nee. Nou, dan komen we bij Pfizer. Ja, bij Pfizer, ja. Want vandaag is in het nieuws gekomen, dus trok mijn aandacht, dat er waren verschillende krantenkoppen, waaronder ook Follow the Money, die had een artikel daarover geschreven, maar het is ook opgepikt door verschillende kranten, dat corona en belastingtrucs maken van Pfizer het meest winstgevende bedrijf van Nederland. En zoals de meeste mensen zullen weten, heeft Pfizer torenhoge winsten gemaakt. Mede dankzij de 22 miljard was het volgens mij? Ja, 22 miljard in 2021. Ja, hebben we het dus over de winsten. Dus de omzet is natuurlijk veel hoger. En een vraag die dan natuurlijk kan opkomen is, wat vinden wij daar ethisch van als samenleving? Ik stel die vraag nu, maar ik denk dat heel veel kijkers ook denken van, goh, in crisistijd is er zoveel winst gemaakt. Is dat eigenlijk nog wel proportioneel? En zeker als je dan leest dat er belastingtrucs zijn toegepast. Dan heb je dus eigenlijk, dan is er niet zozeer belasting ontdoken. Hè, dan heb je echt een wet overtreden. Dat is hier niet het geval, dat wil ik wel even benadrukken. Maar ze hebben wel gekeken hoe ze hier natuurlijk maximaal fiscaal van kunnen profiteren met allerlei constructies. Belasting ontwijken. Ja, precies. Dat is meer ontwijking. Even kijken. Het fiscale gedrag van de vaccinindustrie was al eerder negatief in het nieuws. In 2021 is ook al bericht dat Moderna bijvoorbeeld ook gebruik maakte van de zogenaamde belastingparadijzen. Misschien even wat toelichting. De miljarden die de Europese Commissie toen aan Moderna betaalde, die werden rechtstreeks overgemaakt naar Zwitserland, omdat dat fiscaal gunstiger was. Maar ook bijvoorbeeld de patenten van het vaccin van Moderna zijn ondergebracht in Delaware, in Amerika, omdat dat ook gunstig is vanwege de royalties. Dus dit is niet nieuw. Het is ook niet iets wat alleen Pfizer doet. Hè. Of sowieso multinationals kijken natuurlijk altijd naar allerlei constructies binnen de mazen van de wet, zou ik willen zeggen. Om zo min mogelijk belasting te hoeven af te dragen. En omdat het geld dan binnenkomt op een buitenlandse rekening, betaal je een belastingpercentage van dat land. Ja, inderdaad, er zijn verschillende constructies. Gaat misschien wat ver om het allemaal toe te lichten. Maar inderdaad, wat bijvoorbeeld het geval is bij Pfizer, is dat ze bijvoorbeeld in een land winst maken. Dus daar is het vaccin verkocht. Maar dan wordt de winst eigenlijk doorgesluist naar een ander land waar de belastingtarieven bijvoorbeeld lager zijn. Dus dat is dat mag ook. Dan heb je natuurlijk maximale winst. Wat ik ook wel interessant vond, was dat ook Vincent Kiezenbrink van een stichting, de Stichting Onderzoek Multinationale Ondernemingen. Dat is iemand die de belastingmoraal van farmaceuten bestudeert. Die heeft hier ook iets over gezegd. En dat kunnen we ook even in beeld laten zien. Hij zegt van dit is officieel natuurlijk niet verboden. Ik zal het even voorlezen. Hij zegt, mijn broek zakt af, dus zo geschokt is hij.
We worden beroofd waar we bij staan. De vaccins zijn ontwikkeld op universiteiten, mede met belastinggeld. Nu kopen overheden die vaccins terug voor een flinke prijs met belastinggeld. Toch vindt Pfizer het nog nodig geld te verschuiven naar belastingparadijzen. Dus dit is iemand die zich enorm verbaast over enerzijds, ja, hij noemt het roof. Hè, hij zegt, ja, het is ontwikkeld met belastinggeld, gekocht met belastinggeld. Zelfs de marketing is gedaan met belastinggeld. En dus nu vraag dan wordt er geen belasting betaald. Of je niet het morele vergrootglas dus eigenlijk op de overheid wil gaan leggen. Dus dat zij al het belastinggeld uitgeven en zulke grote bedragen geven aan de farmaceutische industrie. Ja. En je ziet ook dat Ursula van der Leyen ligt ook, loopt nu een onderzoek naar dat zij zelf in persoon een deal heeft gesloten met Pfizer. Ja, met Albert Bourla, de CEO. Dat is dus geld wat zij dus geven aan de farmaceuten. Ja. En dan verschuiven ze die morele plicht nu eigenlijk naar hun. Ja. Van jullie hebben al die winsten gemaakt, maar hoe komt dat? Ja. Dat is natuurlijk en dan in combinatie, dat is ook makkelijk. Precies. Ja. Dat en in combinatie met die belastingtrucs, waarbij je dan eigenlijk ook nog minimaal belasting betaalt. Ja, nou, daar vindt meneer Kiezenbrink iets van. Ja. En ik ben het daar ook mee eens. Ik vind ook dat we daar ook heel kritisch naar moeten kijken. En zeker in crisistijd is het natuurlijk heel vreemd dat er niet meer winst naar de belastingbetalers terugvloeit, bijvoorbeeld. Nou, de belastingbetaler heeft natuurlijk het moreel gezag overhandigd aan de medicijnmakers. En dan roept dat een plicht op bij die medicijnmakers of vaccinmakers in dit geval. Om dat moreel toegekende gezag uit te betalen, letterlijk terug te geven. Ja. Dat is een wederkerigheidsprincipe. Ja, ik vind ook dat farmaceuten in het algemeen ook een maatschappelijke rol hebben. En ik denk ook dat dat veel meer besproken moet gaan worden, wat die rol precies is. Wat meneer Kiezenbrink ook zegt in deze quote, is dat er ook een flinke prijs is gevraagd. En het is misschien interessant om ook nog te melden dat... flinke prijs door Pfizer. Ja, door Pfizer en Moderna. Hij heeft het dan hier dan specifiek over Pfizer, maar het gaat natuurlijk om meer fabrikanten. Zo was de prijs bijvoorbeeld €15,50 voor een prik van Pfizer, maar die is vorig jaar juli verhoogd naar €19,50. Dus ze hebben dus eigenlijk die prijs ook nog opgehoogd. Moderna was het duurste vaccin. Maar niet ieder bedrijf heeft dit gedaan. Bijvoorbeeld AstraZeneca, die heeft bijvoorbeeld tegen kostprijs een vaccin geleverd. Heeft ook aangegeven, wij willen geen winst maken. Dus daar kan een bedrijf ook keuzes in maken. En wat interessant is, van waarom doet het ene bedrijf het dan zo? Heb je bij het ene bedrijf een prijs van, wat was het voor AstraZeneca? €1,78, om een beetje het verschil tegenover aan te geven. Tegenover €19. Ja, precies. Dus natuurlijk zitten er allerlei andere aspecten ook nog aan een prijsstelling. Ja, dat moeten we natuurlijk ook niet vergeten. Maar ik denk dat het wel heel goed is om te gaan kijken, hoe komt die prijs tot stand en waarom zie je daar zulke grote verschillen in tussen bedrijven? En wat zegt het ook over het ethisch gedrag? Maar in elke branche heb je toch een autoriteit die daarop toeziet? Hoe zit het dan hier met die farmacie? Ja, tuurlijk. Nou ja, uiteindelijk kan een fabrikant natuurlijk vragen wat hij wil. En is het maar net degene die jou gaat betalen, wat hij daarvan vindt. Wat precies de regels zijn, of daar plafonds aan zijn, weet ik niet. Maar ja, je ziet hier maak je al uit op dat er blijkbaar enorme verschillen mogelijk zijn. Ja. Maar dat is inderdaad ook wel een interessant aspect nog. Al in februari vorig jaar werd Pfizer hierover bevraagd. Want zij hadden toen ook al veel winst gemaakt. En we gaan zo meteen ook even kijken naar een BNR Nieuwsradio fragment, waarin de medisch directeur van Pfizer, Mark Kaptein, wordt bevraagd over die hoge winsten en de belastingconstructies. En met name hoe hij daar moreel eigenlijk tegenover staat. Nou, hij kreeg een hele kritische vraag gesteld door econoom Yves Geiraert. Laten we even kijken. Vind jij het normaal dat een bedrijf als Pfizer €15 miljard extra omzet, 2020, dat is gewoon de praktijk, met fantastische winsten, het is jullie gegund, maar betaal dan gewoon ook die winstbelasting in het land waar je die verdiensten maakt. Dat is de tweede principiële vraag die ik gewoon heb. Ja. Vind jij dat ook? Laten we daar gewoon eens even wat beter op inzoomen. 15 miljard extra omzet. Die 15 miljard, dat is een flink bedrag. En... Ja, maar dan ga je afwijken. Gewoon die simpele vraag. Dat is gewoon een hele simpele vraag. De vraag is of het oké is, we moeten dat we ook vind in Nederland niet... hier belasting betalen. Ja, want hier verdien je het geld
Waarom moet er met licenties worden gewerkt via Ierland, via Bermuda, via al die verschillende eilanden, patenten, intellectuele eigendommen wegzetten? Dat is toch asociaal? Vind je dat echt niet? Dat meen ik serieus. Het is, jij bent niet de baas van Pfizer. Nee. Maar dus wat vind je er zelf van? Lastig pakket. Nou, ja, ik vind wel, als je nu... Het is een gemene vraag, ja, maar toch nou, ook een hele eerlijke vraag. Je krijgt hem ook gewoon van me terug. Want ik denk, als je het woord asociaal gebruikt voor een bedrijf wat een wereldreddend vaccin heeft ontwikkeld, vind ik nou niet helemaal de term die hierbij past. Dus ik, nee, maar dat is appels met peren vergelijken. Nou, dat denk ik helemaal niet. Je hebt het over Pfizer. En dat is precies dus het antwoord dat ik geef. Ja, maar je bent toch ook als bedrijf verantwoordelijk ook om mee te helpen aan een economie? Daar hoort toch ook gewoon winstafdracht bij in het land waar je gevestigd bent? Zij hebben de wereld gered. Ja, hij zegt inderdaad dat ze de wereld hebben gered. Maar voordat ik hier inga, ik denk dat het sowieso wel heel goed is dat daar een fabrikant of een vertegenwoordiger van een fabrikant durft te gaan zitten. Want in het verleden hebben we natuurlijk heel vaak gezien, dan was pharma wel negatief in het nieuws, maar kwam er niemand opdagen om daar weerwoord op te geven. Dus dat sowieso vind ik wel heel sterk van deze Pfizer-vertegenwoordiger, medisch directeur. Wat opvalt bij mij is dat... dat eigenlijk Mark Kaptein wordt gevraagd. Wat vind je hier nu van, moreel gezien? Geeft hij daar antwoord op? Nee, hij geeft daar eigenlijk geen antwoord op. Eigenlijk duikt hij. Hij zegt op een gegeven moment wel iets verder in het interview van, ja, we hebben geen wet overtreden. We hebben belasting betaald. En dat is natuurlijk, dat is ook waar. Klopt ook. Maar dat was niet de vraag. De vraag was natuurlijk van, wat vind je dit nou niet asociaal? Dus dat gaat toch over meer een ethische reflectie. En daar komt eigenlijk niet een antwoord op. De vraag is ook van, ja, kan hij überhaupt als mens daar een antwoord op dat moment op geven? Want hij zit daar namens Pfizer. Dus de vraag is of hij ook wel de persoon is die daar op dat moment antwoord op mag geven vanuit het bedrijf. Maar dat valt op. Daarnaast valt dus inderdaad op dat hij zegt, we hebben een wereldreddend vaccin gemaakt. Waarmee toch een beetje gesuggereerd wordt van, ja, wij hebben verdorie de wereld gered. Ons nu aanspreken op dat we winst hebben gemaakt. In feite doen critici en ethici zeggen in feite hetzelfde. Die zeggen ook van, jullie hebben een maatschappelijke verantwoording om al die winsten eigenlijk terug te laten komen in de economie, zegt Geirat hier. Ja. Maar zij hebben hetzelfde argument. Wij hebben dat eigenlijk al gedaan. Wij hebben toch de wereld gered. Hij zegt eigenlijk inderdaad, dus zoals ik het dan beluister, we hebben de wereld gered. En daarom verdienen we het ook eigenlijk, dat we winst hebben gemaakt. En nou is meneer Geirat ook helemaal niet tegen winst maken. Mm-hmm. Maar hij vindt natuurlijk die belastingconstructies en dat ze eigenlijk maximaal proberen te profiteren. Daar heeft hij, denk ik, een probleem mee. Het is eigenlijk een kritiek op het kapitalisme. Dan moet je het breder trekken. Ja. En een ander probleem is misschien ook wel, je zegt van, hij zegt, wereld redden. We zitten nog steeds in de discussie over oversterfte. Ja, precies. Hoe moeten we daar naar kijken? Dat is natuurlijk sowieso weer een ander verhaal van, hoe wereldreddend zijn de vaccins überhaupt geweest? Hoe schadelijk? Even zelfs al neem je aan dat de vaccins een zekere waarde hebben gehad. Dan nog is dat ook geen reden. Of dan is dat niet automatisch een soort argument om dan maximaal te profiteren fiscaal gezien. Je zou hem zelfs om kunnen draaien. Juist omdat zij de wereld hebben gered, zou je ook verwachten dat zij ook zorg dragen voor die maatschappij, voor die samenleving in crisistijd. En misschien tegen kostprijs het vaccin leveren en ook weer winst laten terugvloeien naar de burgers. Dat zou voor mij meer passen in het plaatje van meer ethisch zijn. Weldoeners. Ja. Okay, maar... Hij was er als een kippen bij om te zeggen in het begin van, nou, dit gaat ons allemaal helpen. Doe het. Het is allemaal getest. Daarin was hij heel stellig. Hij zou nu ook gerust een stukje nederigheid aan de dag kunnen leggen, toch? En op zijn minst die discussie serieus aan willen gaan. Dat de pharma nu gewoon heel erg stil is. We hebben ze in het begin veel gezien. Ja, en dat vind ik ook oprecht heel erg jammer. Ik was in het begin wel gecharmeerd ervan dat pharma veel aanschoof in de televisieprogramma's. En nu zie je ze eigenlijk niet meer. Terwijl ik denk, wie A zegt moet ook B zeggen. Nu moet je eigenlijk ook daar gaan zitten. Ook wanneer er zorgen zijn in de samenleving. Dit is een ethische zorg, maar er zijn ook zorgen over de veiligheid. Dan moet je daar eigenlijk ook gaan zitten. En dat vind ik erg jammer. En ik vind ook daarnaast dat we ook binnen de samenleving hier met elkaar ook over moeten gaan nadenken. Niet alleen de fabrikanten, niet alleen de overheid, maar ook wat vinden wij hier nu van? Want blijkbaar kan dit gewoon. Dus je kan zo door te schuiven, kan je even een percentage, of het percentage van het tarief is 9,3%.
Dat is laag, zeggen de experts. Het Nederlands tarief is veel hoger. Dus dan heb je al een beetje een idee waar we dan aan moeten denken. Dat was nog vergeten te zeggen. En wat mij dan wel weer... wat hoopvol is dat heel veel mensen in mijn omgeving er ook wel kritisch naar kijken. Dus niet alleen de expert, meneer Kiesbrink. Maar je ziet ook economen zich uitspreken. Laatst nog een econoom van de Erasmus, Peter Kavelaars. Die zegt van ja, dit bedrijf heeft een maatschappelijke verantwoordelijkheid. Dus dan zou je toch wel een andere fiscale houding verwachten. Maar ook vanuit de farmaceutische industrie krijg ik regelmatig toch ook mensen die zeggen van ja, en dat zijn ook general managers van farmabedrijven, zeggen ja, winst maken, prima. Moet het nou zo? Hè? Moeten we daar nou niet of geef inzicht in wat je met je winst gaat doen? Hè? Want als zij bijvoorbeeld meer onderzoek gaan doen en kanker, een genezing voor kanker gaan vinden. Dan heb je ook precies. Alweer een ander verhaal. Transparantie is natuurlijk ook altijd belangrijk. Ja, ja. Dat zou mooi zijn. Oké, dus als dan de conclusie is van het is onethisch. Stel dat dat de conclusie is, dan wat? Wat zijn dan de consequenties? Dat we bijvoorbeeld er denken van, nou ja, we willen dit op een andere manier. Of we gaan op een andere manier hier naar kijken. Nou, ik denk dat uiteindelijk zich dat moet gaan vertalen in beleid. Dus dat de overheid op een andere manier dit moet gaan inrichten. Hè, zodat het niet meer mogelijk is om naar die 9,3%. Of dat je zegt in crisistijd bij massavaccinatie doen we inderdaad kostprijs. Ja. Dat je daar afspraken over maakt. Dan moeten ze dat natuurlijk ook onethisch vinden. Ja, maar het mooiste natuurlijk is dat het vanuit de branche zelf gaat komen. Dus dat er een intrinsieke motivatie komt om... Ja, en dat kan ook door maatschappelijke druk. Hè. Dus doordat wij dit nu met elkaar bespreken... Krijg je natuurlijk ook een stukje druk op de farmabranche. Ja. Dr. Wendy Mittermeier, dank je wel voor jouw bijdrage. Dank.